De eigenaars van de oudbaan De Pan en de kelders in Ljouwert willen net vervolgen. Bij de Wuttebrand in oktober kwam een 24-jarige student om het lippen. Uit een rapport van de Inspectie van Veiligheid en Justitie blijkt dat er geen sprake is van strafbare feiten. De brand in Gerkesleerster is een van de grootste blusoperaties in de Friese geschiedenis. Je hoort in de vierde dag dat er blust wordt. Met name voor het korps in Boetenpost in de impact grut, omdat het dagenlang trofwerk is. In Ljouwert is een grote uitbraak van botulisme in de omgeving van Bulgaard. Medewerkers van de dierenambulance hebben juist tientallen dieren aan uit het water hellen. Mensen wordt adviseren net te zwemmen in het gebied. Silas Marit Bouwmeester en Pieter-Jan Postma binnen in Rio de Janeiro om hard te rieden voor de Olympische Spelen van 2016. Morgen begint het Olympisch testevenement daar, een soort van oefenwedstrijd voor de Spelen. Joen en vannacht bloot het lang zacht, de temperatuur komt net onder de 16 graden. Morgen eerst flink nog wat zinnen, 27 graden, de zuideerste wind is zwak. Middag ziet er kans op de eerste Rijn- of tongerbui.